Ze stonden haast elke minuut van de dag, als het eventjes kon, voor de kast. En hielden dan met een vertederende lach wat wollige prulletjes vast. Een broekje, een jurkje, 2 sokjes heel klein, een mutsje met lintjes, zo sierlijk en fijn. Voor het kindje dat gauw in hun huis komen zou, voor hun schat zou dat alles straks zijn. Wat zal hem dat broekje toch snoezig straks staan? Ze zei het met fluisterende stem. En is het een meisje, dan krijgt ze het aan. Was lachend het antwoord van hem. Een broekje, een jurkje, 2 sokjes heel klein, een mutsje met lintjes, zo sierlijk en fijn. Voor het kindje dat gauw in hun huis komen zou, voor hun schat zou dat alles straks zijn. Hebben er heel lang verdriet van gehad, toen het kindje met blijdschap verwacht. Na enkele uren als kostbaarste schat, voor altijd weer weg werd gebracht. Voor het kindje dat gauw in hun huis komen zou, voor hun schat zou dat nimmer meer zijn. Voor hun schat zou dat nimmer meer zijn.